Ja. Ja. Vanavond zijn we bij de tweede klasse SV Blerik. Het geplaagde SV Blerik van pas 31-jarige Roy Schijven, jonge trainer met vrij ervaren spelers. Joep, jij kent nog niet zoveel van Blerik. Nee. We hebben de eerste uitzending we hebben Lennart Gerders gehad, ja. Een middenvelder is dat geloof ik. Aanvallende Ja. middenvelder, Ja. ja. Die we trouwens ook bij het Fellows elftal sowieso bij de namen erbij moeten gaan zetten. Ja. Dat had ik begrepen, ja. Wat heb je trouwens voor een tas op? Ja, dat is de tas van Jules. Oh, ik dacht dat je naar school was geweest. Nee, Jules moet ons goed filmen, dus dan Oh, moet hij geen last hebben van de... Ja, want ik zie dat Jules ook dadelijk even in de goede richting gewezen moet worden. Niet dat hij daar tegen het bord aan ligt hier. Dat kan allemaal bij ons natuurlijk. Maar ja, hier rechts is een trainhal. Ja, ik had net eventjes met Johnny Jansen gesproken en... Daar is die Johnny had, Jansen, ja. oud-gediende. Ja, oud-gediende. Kan hij nog wel met een bal? Jawel, ik zie het al. Hoor je dat? Ik denk, aan een stadion van 80.000 mensen. Nou, ik denk dat dat er weinig gegeven zal zijn. Ja. Toch? Maar ja, goed, je weet het nooit. Ik weet het nooit. Maar hij doet ook wat dingetjes van Wiel Curver. Nou, dat sprak mezelf ook wel Ja? aan. Ja, Maar dat is wel, dat is wel geïsoleerd dan, hè? Dan moet je eigenlijk nou ja, ik moet zeggen, toen in een actie doen met tegen elkaar spelen. Ja, oké, maar daar zitten toch heel veel goede oefeningetjes in. Dat je eigenlijk op een hele simpele manier toch kunt zorgen dat de jongen Kijk, altijd met de bal bezig om is. de oren vliegt. Nee, verder op, jongen. Maar, heb jij dat vroeger ook nog gedaan aan wielcurven? Nou, ik heb bij de Dave Runners Boys ben ik leider geweest. En dan ging ik twee uurtjes voordat ik moest gaan trainen, ging ik de straat op om die oefeningen van wielcurven onder de knie te krijgen. Want dus ik was handig met een bal, maar dat waren toch allemaal hele aparte dingetjes. En als je dat toch een beetje eigen kunt maken, dan kan je dat in een wedstrijd toch wel... Want heel veel werd gezegd, ja die wielcurve, dat is niet wedstrijd echt. Maar uiteindelijk, als je daar toch wel een basisje van pakte, dan had dat toch wel voordeel in een wedstrijd. Oké. Ja. Hebben we een bal hier liggen? Kan je wat voordoen? Kan ik wat voordoen? Ja, ik kan zeker wat voordoen. Want ik zag die net ook. Ik weet niet of ik een bal eventjes mag pakken. Ja, daar. die mogen we wel pakken. Kom maar. Tuurlijk. We pakken daar even een balletje. Nou, ik zag net dat die jongens die trainden net ook eventjes gewoon een hele simpele manier met je linkerbeen en dan trek je de bal achteruit. Je deed dat net met 2 voeten, Joep. Ja, dat gaat niet meer zo gemakkelijk. Ik ben 54 jaar, maar gewoon hele simpele dingetjes. En Hij is kapot. Wielcurve ook, ja, zorg ik moet de adem happen. Maar dat zijn allemaal belangrijke dingen. Hey, en Kassim dan? Ja, dat weet ik niet wat Kassim kan. Daar Ik ben kapot. De nieuwe trainer. Ja, daar is de trainer al. Hoi Schijf, goedenavond. Enorm. We gaan hem dadelijk even flink de hem van het lijf vragen, Joep. Want we staan onderaan bijna. Nee, dat niet. Maar ze hebben wel, ze doen het niet goed. Welkom bij Voetbalroute. We hebben een speciale gast vandaag. 2 hebben we er trouwens, want Marco Kusters. Goedemorgen. Goed dat je er bent. Marco, jij bent woonachtig in Venlo. Je vrouw heeft een zaak in Venlo. Je komt oorspronkelijk uit de Reumer, ja. Je bent voorzitter van Aquila. Voetbalclub Aquila in de 3e klasse. Maar even, hoe lang moet je in het Venlo staan? Ik woon nu een half jaar in de kant. Oké, maar je bent ook helemaal voetbalminded, als voorzitter van een amateurclub.
een verveld Feyenoord-fan bedoel ik, absoluut. Net zoals onze regisseur Jules. Zeker. Ja goed, we gaan zo verder met je praten. We gaan het allemaal over jonge trainers hebben. Toevallig heb ik vanmiddag wat te bespreken. Zo is het. Ja, dat kan ik Met heel jonge goed. trainers. Ja. Hier zit een jonge trainer, aankomend jonge trainer Tom van Bergen. Welkom. Volgend seizoen bij SVEB langs de lijn. Dat is 4e klas op dit moment. Ja, klopt. En blijven ze daarin nog? Hoe doen ze dat tot nu toe? Ze staan maar niet zo goed voor. Ik hoop wel dat ze in de 4e klas kunnen blijven. Joep. Ja. Ja, we hebben net gezien. Bijna moe of... Nee, ja. Ik ben snel moe, maar ik herstel me toch wel. Ja, toch redelijk snel? Ja? Oké. En even eventjes over, want dat had ik net met Mark ook een Ja? filmpje wat deze week over het balletje ook houden. En daar wil ik in de uitzending nog even wat over zeggen. De volgende uitzending. Nee, deze uitzending. Maar als je tijd hebt, dan moet je nog even wat tussendoor zeggen. Ik wil me niet programmeren. Dus, Maar wat zou je dan willen zeggen? Dat kan misschien niet meteen. nou ja, die ballen zijn zo hard. Ik denk, daar kun je een balletje niet hoog houden. Dat heb ik afgelopen zondag bij Wellens Boys Veritas ook gezien op dat kunstgrasveld. En dan is die bal zo hard en daar moet die bal sowieso niet hard zijn. Want dan gaat die veel te snel en dan moet je een beetje tempo uitgehaald door die bal. Dinsdag gaan wij weer naar een amateurclub. Ja. Dat is nog niet bekend. Ja. Dan gaan we gewoon weer hoog houden. Ja, nou ja, Ja? ik ken me voorbereid. Ja. Ik denk dat ik Henkje Lammer ga bellen voor een mooie derbystaartje. Kunnen we nou een mooie club? Ja? Mooie amateurclub. Ja, Dat is super door de kant. ja, daar hebben ze goede ballen. Nee. Dat zeker. Ja, misschien moeten we dat inderdaad maar eens gaan doen. Ja. We gaan het eerst even hebben over een club die net voor de grens speelt. Vandaar de VVV. Gisteren 4-1 gewonnen. Ja, dat kan toch niet meer fout gaan? Dat zeggen we elke week trouwens. Alleen hij hè, zegt vaak. Ja, ik weet niet of hij af en toe, ik denk dat hier iemand zit met iets meer voetbal Ja, dat weet ik niet, verstand. maar ik zie het inderdaad dat VVV Glanswijk kampioen wordt. En de rest werkt mooi mee, hè? Ja, Volendam verlies gisteren. Nou, Ja, dat is nou op Volendam, hè? Ja, en MVV. Allebei 11 punten. ja, jong Ajax van 4 punten minder, maar dat maakt niet uit. Dat maakt niet uit. Ja goed, Toen was stabiel. Ja, goed, toch? komende vrijdag naar Jong PSV. Daar hebben ze volgens mij nog nooit van gewonnen. Maar? Maandag hoor. Het is al maandag al. Ja. Maandag. Ja, 6 februari inderdaad, dat is al maandag, ja. Tegen Jong PSV. Ja, ik vind het wel heel stabiel. Iedereen scoort en als Roel Jansen zelfs gaat scoren, dan kan hij niet misgaan. Ja. Ja, Misschien heeft wel iedereen niet gescoord nu bij VVV. Is er iemand die nog niet gescoord heeft? ja de keeper. Ja, oké. Maar voor de rest? Moreno Rutte heeft tegen MVV gescoord. Ja, Promes, Niels Russel heeft al 2 keer gescoord. Dekker heeft niet gescoord. Niet meer Tristan Dekker, nee, die heeft volgens mij die heeft nog niet gescoord, nee. Nee, maar goed, maandag naar Jong PSV, daar hebben ze nog nooit van gewonnen. Ja, hij ligt er aan die ook kunnen stellen natuurlijk. Ja, dan moeten ze daar, goed, nogmaals 11 punten, dat zijn bijna 4 wedstrijden verliezen. Hadden we voor de uitzending even over, maar dan moet Volendam 4 keer winnen. En MVV, dus ja. En dat dat gelopen koers is en dat ze langzamerhand al hun pijlen kunnen gaan richten op het volgende seizoen. Ja, Denk ik. en dan misschien een nieuwe trainer. Ja, dat had ik wel begrepen de vorige uitzending, dat hij waarschijnlijk niet blijft. Maar ik zou er toch alles in het werk stellen om Moekie Stijn nog een jaartje. Die wil zelf weg of is Ah, 1 plus 1 is 2 denk ik hè. Dus met Den Haag gaat het natuurlijk voor geen meter. Oké. Dus ik niet waar dat wat hij daarop doet. Dat zou kunnen, ja. Dat zou kunnen. Maar moet je daar in willen stappen dan? Ik weet niet. Ja, Misschien Bij Den Haag. eerherstel, dat hij ontslagen is bij Den Haag. Ja, nou goed, oké, dat zou. Want hij is oorspronkelijk Hagenees. Ja. Ja, goed, dan begrijp ik het wel, natuurlijk, als je daar vanaf komt. Ja, ik zou het wel voor VVV in ieder geval, denk ik, heel prettig vinden als die nog een jaartje eraan aan vast zou plakken. ik zou, als ik Stijn zou zijn, zou ik ook doorpakken in de Eredivisie. Dat is toch de uitdaging die je moet pakken als Ja, of juist niet, of juist die eieren voor zijn geld. Die juist de bang is dat hij met VVV weer eruit vliegt. Zou dan een beetje laf zijn. Ja, hij heeft ook een doorlopend contract van een jaar. Hij heeft nog door, ja? Oké. Nou goed, Nou. wie zouden ze dan aan moeten stellen als VVV?
afscheid neemt van Stijn. Of Stijn afscheid neemt van VVV. Zo moet ik zeggen. Uitgaan van de Eredivisie. Ja. Dan moet je daarvoor trainen, dan moet je een ervaren trainer neerzetten. Nee, ik wel, ja. In Duitsland hebben ze daar lang aan, hè, want daar zetten ze gewoon jonge trainers neer. En dat is ook waar ik naartoe wil. Ik was... Sorry dat ik eventjes, ik was na aan het denken wie dat... Zou je in Jij Driessen dat moeten kunnen? Ja, er is geen coach betaald voetbal. Oké. Maar goed, Maar aan zich zou die dat wel kunnen, ja, denk ik. ja, hij heeft 2 keer voor de groep gestaan, heeft 2 keer gewonnen, maar ja, hij heeft de papieren niet, dus die Nee, discussie oké, is dan, niet, oké. is niet het praten waard. Ja. Dus, Ja, maar ik denk dat wel dat het voor een betaalde voetbalorganisatie best een goed idee zou zijn om in ieder geval een assistentcoach te hebben die wel het papier heeft om hoofdcoach te zijn. Absoluut. En die je lang laat meelopen en op een gegeven moment die stap laat zetten. En dan weer een nieuwe assistentcoach erbij die weer een paar jaartjes kan ruiken aan de club. En dan weer naar hoofdcoach. Ik denk dat dat een heel goed verhaal zou Er zou zijn. niks mis mee zijn. Misschien ga jij dus nog wel een coach betaald voetbal halen. Ja, ik denk dat het niet werkt. Nee? Als je heel lang assistent geweest bent, sta je tussen de spelers. Ja? Dan ben je toch meer een verlengstuk en een beetje een klankbord voor de jongens. Om dan weer daarboven te komen, ik denk dat dat als trainer best lastig is. Dat je het qua respect niet kunt Ja. afnemen. Ja, maar ook niet. Kijk, de groep die verandert regelmatig natuurlijk de spelersgroep. Dus je krijgt ook nieuwe invloeden, nieuwe spelers, nieuwe... Zou dat toch niet kunnen? Ja, ik merk altijd zelf, als ons trainer er een keer niet is, en de assistent trainer neemt het over, is het altijd een beetje la la la. Ja, omdat het misschien dan op dat moment alleen de vervanger is. En Ja. niet de En hoofdcoach. om die wel te gaan zien als, kijk, in het voetbal verandert een selectie natuurlijk veel sneller, maar Maar als jij als voetballer weet dat de policy binnen jouw vereniging, binnen die vereniging is waar jij speelt, dat uiteindelijk die assistentcoach toch ook doorschuift als hoofdcoach. Denk ik dat je er misschien helemaal anders naar tegen. Ja, en je wordt er ook voor betaald, hè? Dus ergens heb je wat te luisteren naar je hoofdtrainer natuurlijk. Je moet er wel respect voor hebben, anders dan wordt het nog niks. Maar, Ja. Nou, maar dit is ook, ik zie het spoor wel dat ik schet. Ja, maar je weet in ieder geval hoe zo'n club, toch is het heel vaak als een hoofdcoach komt, ja, die moet toch eerst ook het eerste half jaar een beetje acclimatiseren. En dat hoeft dan niet. Die winst die pak je gewoon. Weet je precies hoe die structuur van die vereniging, wat de belangrijke mensen zijn binnen die vereniging. ik zeg niet Nou ja, nee, het is een discussie. Ja. Tom, ik zeg niet Ja, dat ik gelijk ja, heb. ik ook Ik niet. heb een beetje een type assistent voor. Ik denk ik moet toch even de stap maken naar Feyenoord. Ik denk als je Vergasten daar voor de groep zet, dat het graag een heel succes wordt. Maar het ligt er ook aan wat voor persoonlijkheid de assistent-trainer is. Ik denk dat je dat per situatie moet bekijken en niet of wel of niet een Nee, assistent-trainer daarom werkt. denk ik. Feyenoord zouden ze het niet redden. Maar Wat het Vergasten- overwicht is een assistent die iemand die tussen de groep staat, of staat die naast de trainer boven de groep, kan niet allebei. Ja, wat is de rol? En de rolverdeling is bij Feyenoord ook totaal anders dan bij VVV, denk ik. Ja. Want Van Gasten doet waarschijnlijk alle trainingen. Van Brokkers is de naam en Van Gastel heeft de hersenen. Om het even heel Ja, moeilijk te ja, zeggen. Maar dat, Vergasten is de veldtrainer en Bronk was meer de coach. ja. Is dat bij VVV eigenlijk ook het verhaal? Nee, Stijn bepaalt alles. Ja. Stijn Idrisje is wel een klankbord. Dat is eigenlijk de enige die inspraak heeft. Met Van Valks toen Stijn op het veld. Ja. Maar Stijn is toch wel een mannetje die alles naar zijn hand wil zetten en bepaalt. En dat doet hij ook goed. Dus daar Maar dat functioneert wel goed, hè, Stijn met jou. Stijn Idrisje, dat is, kun je nog 2 handen op één buik noemen. Maar Idrisje vertelt ook wel eens van, hij is wel, als het er niet mee eens is, dan zegt hij het ook. En daar luistert Stijn ook wel naar. En Stijn zegt ook wel eens dat Idrisje gewoon iemand is met veel voetbalverstand. Ja. En waar hij heel veel aan heeft. Ja. Dus die 2 mensen, die 2 mensen die kunnen heel goed samenwerken. En Stijn zegt ook wel eens van, ik zou jij wel meenemen als ik naar mijn volgende club ga. Maar ja, er is hier ook natuurlijk een onbepaalde tijdscontract bij VVV. En dat gooit je niet zomaar weg. Dus dat is... Ja, ik denk, uiteindelijk zal het volgens mij een ideale assistentcoach zijn. Want Jan van Dijk had precies hetzelfde verhaal. Wilde hem ook graag meenemen. Ja, Dus alleen moet je daar natuurlijk heel voorzichtig mee zijn met die uitspraken. Ja, nee, goed, oké, maar ik denk van hoofdcoach dat het belangrijk is dat de rechterhand complementair bent, maar Ja. ook. en rugdekking geeft. Ja, met vertrouwen. Op VVV staan natuurlijk 6 trainers op het veld, iedere training. Ja. Dus ja. Is dat ook niet te veel? Of hebben die alle 6 een apart facet wat ze moeten
controleren of Ja, als ze niet goed, bezig zijn. je hebt 2 assistenten altijd. Je hebt een keeperstrainer. Ja, dan staat Fuji staat dan nog bij de Japanse trainer. Dat is meer vanuit Haiberde. Ja goed, ik weet niet of het wel of niet. Op dit moment loopt alles bij VVV. Dus, Ja. Moet iedereen gaan doen waarschijnlijk. Goed, we gaan naar het volgende onderwerp. Jonge trainers. We hebben Roy Schijven afgelopen week een 32-jarige hoofdtrainer. Die met jongens werkt die toch tussen de 27 en de 35 zijn. Maar goed, ik was dinsdag ook in Liverpool Chelsea. En daar zit Pepijn Leijnders bij Liverpool. Die ken ik goed. Kader van hem gekregen. Gelukkig, mooie plaats gehad, maar daar gaat het even niet om. Het gaat erom dat Leijnders ook een jongen van 32 is. En die gewoon volgend jaar, of het jaar erop, terug naar Nederland wil om hoofdcoach te worden. Zou die naar VVV moeten gaan? Dat is moeilijk hè? Nee, maar dat is ook een hele lastige vraag. Nou ja, goed. Maar hij wil hoofdtrainer worden in Nederland. En of dat in VV of NEC is. Hij wil zijn visie overbrengen op het goed. Maar Pepijn heeft natuurlijk geen ervaring. Hij is nu assistent bij Jurgen Klopp. Maar dan weet je natuurlijk niet of je een goede hoofdtrainer bent. Pepijn die wil wel naar de Eredivisie dan. Die wil denk ik wel naar de Eredivisie, ja. Ja, maar dat wil iedereen. Ja, maar Nee, oké, omdat je van Liverpool af kunt. kijk, als je een achtergrond hebt, je werkt het eerste bij Porto, je werkt het eerste bij Liverpool. En dan kun je wel wat. Je begint Ja, niet als trainer bij SVV, hè? Nee, maar ik heb zijn rol, die is niet helemaal bekend volgens mij. Nou, Ja, misschien wel. zijn rol is dat hij is techniektrainer bij PSV geweest, daarna is hij naar Porto gegaan, heeft eigenlijk met de hele jeugd gewerkt. Vervolgens, het is eigenlijk van huis uit een techniektrainer, maar dat begrip bestaat eigenlijk niet meer. Dat is gewoon een voetbaltrainer, want voetbal is techniek en vice versa. Dat hij bij het eerste van Porto vaak individueel getraind heeft met spelers. En nu moet hij een brug vormen tussen de jeugdopleiding en het eerste elftal. Maar je ziet hem ook dinsdag voor de wedstrijd, dan zet hij alles uit en bepaalt hij wat er gebeurt tijdens de warming-up. En ze noemen hem een wonderboy in Engeland. Jamie Carragher sprak zelfs lovend over hem onlangs. Die zat heel kritisch in talkshows. Dus het is wel iemand die... hij werkt vooral veel met jonge spelers, maar dit is ook iemand die echt duidelijk een visie heeft van hoe hij wil voetballen. En kijk, Rodgers wordt ontslagen vorig jaar, toen zat hij bij de staf en Klopp houdt hem erbij. En inmiddels is hij dus met zijn coach betaald voetbal bezig. En deed ik geloof ik de cursus ook samen met Patrick Vieira, de oud-aanvoerder van Frankrijk en Arsenal. Dus die jongen die kan wel wat over de hoofdtrainer, dus dat weet je natuurlijk Ja, het komt meer bij kijken dan alleen maar goed veldtrainer zijn en hoofdtrainerschap is een wereld van verschil. Maar de leeftijd maakt tegenwoordig volgens mij niet meer zoveel uit. Want als je bij Hoffenheim kijkt, Julian Nagelsman, die is 29. Heeft een hele stap. Ja, we hadden even... trouwens even. Ik ben 35. Dus ik leer al achter. Ja goed, Pijn is toen jij nog betaald voetbal speelde, was hij al met zijn trainerscarrière bezig. Dus dat kun je ook natuurlijk niet vergelijken. Maar we hadden het daar op het veld bij SVB ook eventjes over. Toen zei je ook, ja, jonge trainers. In onze tijd waren het eigenlijk altijd alleen maar oudere trainers. Maar wat is ouder toen de tijd dan? Dat hoorde ik ook op film. Ja, ik denk, dat is 50. Dus, kijk, dat is niet 30, maar dat was 50. Maar die stonden eigenlijk ook veel meer boven die groep. En de trainers van vandaag de dag die staan veel meer tussen die groep. En als je jong bent, dan praat je toch een beetje dezelfde taal. Dat was vroeger toch heel anders, denk ik. Het grote probleem is niet zozeer dezelfde taal spreken, maar begrijpen, denk ik. Klopt. Ik denk dat Daar ben ik wel met Tom eens, ja. dat heel veel Ja, goed, maar trainers die ouder zijn, dat die een totaal andere beleving. beleving hebben van voetbal. Nee, maar als je hem spreekt, dan begrijp je hem ook. Dus als je hem niet spreekt, begrijp je hem niet. En we kunnen wel spreken, maar als je dan achteraf denkt van ja, ik ben het helemaal niet mee eens. Nee, maar dat zijn dingen die... Het is gewoon mentaliteit verder natuurlijk. Ik ben nog niet zo oud, ouder dan Tom bijvoorbeeld. Maar kijk, vroeger de mentaliteit vinden we... Dat is charmant, hè? Zeg. Ja, ik heb het ook een beetje al. Ja, oké. Het is meer nodig om charmant te zijn dan... Ja, daar heb je ook gelijk. Maar kijk, ik praat zelf al over dat de mentaliteit vroeger beter was toen ik voetbalde dan nu. Hè? Met stappen, met het op de trainingen beschijnen, de manier waarop je traint. Of het helemaal waar is, weet ik niet. Hè? Want vroeger was altijd alles beter. En een oudere trainer heeft dan nog meer
last van, denk ik, om die mentaliteitsgat te vullen. Ja, en als je, Jonge trainer moet kunnen. Ik ben heel erg voor jonge trainers. Als je nou even kijkt naar, want we hebben het nu over die proftrainers, jonge trainers. We hadden ook, we hebben Roy Schijven genoemd even. Jou, Sjoerd van der Koelen is een jonge coach, die zit bij Verharding. Dan heb je nog Tim Nabbe, die is ook nog, die is ook nog 38. Het is wel steeds meer aan de orde dat er jonge trainers komen. Ja, ik denk dat het ook van belang is. En ik vergeet er misschien nog een paar. Roel Sloezen. Nou, het probleem is natuurlijk ook dat er in de regio niet zo heel veel trainers zijn met het juiste papieren. Nou, niet met UEFA A. Nee. Met UEFA B hebben de nodige trainers hebben dat wel. En een UEFA B is Station 2. Ja. En Ja, dat, tot daar mag de je trainen toch? tweede klasse tegenwoordig, ja. Ja. Waarschijnlijk eerste klasse. Oh, dat gaat misschien wel. Ja, Want er zoveel klassen tussen gekomen zijn. Dus. ja. Oké. Dus ja goed, maar het niveau van trainers kan alleen maar omhoog gaan als ze ook, hebben Albert van der Weijden wel eens over gehad, die is coördinator voetbalzaken bij de jeugd van VVV, doet de analyse voor het eerste elftal. Dat er meer mensen moeten komen die UEFA, dan moet je natuurlijk daar wel ook capaciteit voor hebben, maar dat er meer mensen moeten komen die UEFA A gaan halen. Daar hebben we dadelijk in het interview met Roy Schijf ook over. Daar zullen we nu anders wel even naar gaan kijken wat hij erover te vertellen heeft. Roy Schijven, 32 jaar en dan gewoon niet meer voetballen. Nee, ja, dat kan hè. Ja, dat blijkt. Dat blijkt wel. Ja, Ja goed, als er iets op je pad komt waar je die keuze door moet maken, dan ga je daarover nadenken. En dan is dat op dit moment zo. En ik heb het voorrecht gehad om zelf die keuze te maken. Hè. Er zijn er die moeten op 26 misschien al stoppen met blessures of wat dan ook. En ik kon een bewuste keuze maken. menig geen fronsen zijn wenkbrauw. De 32-jarige Roy Schijven naar het Blerik met heel veel ervaren jongens. Kerry Romimper is inmiddels 36 jaar. En daar staat hij dan. Luisteren ze allemaal? Meestal wel. Meestal wel. Ja, nee, Wat? dat komt wel goed. Nee, Ja? Ja, het loopt wel, op dat gebied loopt het wel goed volgens mij. Dat is wel een goede samenwerking tussen mij en de groep. Dus wel, qua resultaat is het nog niet helemaal... Nou goed, we hebben een moeizame start gehad, zullen we het zo zeggen. En de laatste 6 wedstrijden voor winterstop hebben we er 4 van gewonnen, dus daar is niks van te zeggen. Dat klopt. En daardoor hebben we ook wel een beetje de aansluiting, of zijn we in ieder geval onderin weg, zullen we het zo zeggen. We zijn er nog lang niet al. Nee, dat wil ik zeggen, want ik zei het al, het gaat niet helemaal. Loopt het lekker? Of Nee, ja goed. dan zeg ik dat als buitenstaander, die alleen maar naar de uitslagen heeft gekeken. Ja, de uitslagen klopt dat ook wel. En goed, in de groep is ook wel wat hier en daar wat gebeurd. Hè. Er zijn jongens die stoppen of lang geblesseerd zijn of wat dan ook. Dus we werken met een hele krappe groep. Nou, dat heeft ook, dat zorgt ook voor wat moeilijkere resultaten uiteraard. Doe jij nou helemaal alleen? Ik begreep dat Idrissi geen adviseur meer is? Nou ja, goed, Idris is op de achtergrond nog wel adviseur voor mij. Ik bedoel, ik heb een klankbord waar ik op terug kan vallen. Je ziet hem natuurlijk ook bij VVV. Ik zie hem bij VVV, ons contact is prima, we kunnen elkaar bellen, zien, wat dan ook. Alleen ja, hier op het veld sta ik alleen, ja. In het begin was dat nog samen of is dat altijd alleen geweest? Nee, in het begin was het wel wat meer samen. En de afspraak was toen al om dat langzaamaan op te laten. Samen op het veld is dus niet meer, je staat er alleen voor. Ja goed, in het begin van het seizoen was dat al de afspraak, hè, dat we samen zouden opstarten. En jij heeft in het begin natuurlijk wat meer gedaan en ik wat minder om er een beetje in te rollen. Seniorenvoetbal is toch wat anders dan jeugd. En de afspraak was toen al dat het langzaamaan gedraaid zou worden. En nu is dat dus En nu is het gedraaid. Ja. En de resultaten draaien ook, want het gaat beter dan in het begin. Ja, daar ligt dat niet aan hoor. Nee? Nee. Het is voetbal, hè. Het moet af en toe wel een beetje de goede kant op vallen. Ja, hartstikke goed naar je zin, want jij blijft nog een jaar bij Blerik. Ja. Ja, ik heb het helemaal naar mijn zin. Ik vind het prima. Ja, maar dat betekent ook dat iedereen in het begin, ik zelf ook dacht van ja, Roy Schijven is pas 32, speelde vorig jaar bij Panningen. Die gaat eventjes met de jongens, die gaat de jongens even vertellen die vroeger bij VV in de jeugd gespeeld hebben en die sommigen die ouders zijn, wat ze moeten gaan doen. Maar blijkbaar heeft dat goed uitgepakt. Want anders verlengen ze niet een jaar met je. Ja, het is ook niet zomaar dat ik
ik ben ook niet in de positie of ik heb niet die ervaring dat ik zomaar even zeg wat we allemaal gaan doen. Dat gaat wel in samenspraak met de groep. Uiteindelijk bepaal ik wel wat er gebeurt. En ik bepaal uiteraard wat op trainingen gebeurt, et cetera. Maar ja, goed, als het op wedstrijden aankomt, dan gaan we wel, dan gebeurt dat wel in de samenspraak. Zijn daar bepaalde spelers dan waar je meer mee praat? Ik denk dan aan Robert Willems die jeugdtrainer is, Gary Romempel die aanvoerder is. Zijn dat dan ook de jongens waar je dan wat meer mee overlegt? Ja, maar dat is in iedere groep, hè. In iedere selectie, waar dan ook. Er is altijd wel een groepje waar wat meer ervaring in zit, of zelf wat meer kennis heeft, of wat dan ook. Of vanuit zichzelf er wil mee bemoeien. Ja, bemoeien klinkt heel zwaar, maar een idee heeft. Kan dat altijd? Of zeg je ook wel eens van, hey... Nee, ik vind altijd dat als een groep iets aangeeft, dat je daar in ieder geval naar moet luisteren. Want ja, uiteindelijk bepaal je zelf wat er gebeurt. En als je zelf goed kunt onderbouwen waarom je dat niet doet, dan denk ik dat dat ook geen probleem hoeft te zijn. Waar leg jij de lat als trainer? Je bent pas 32 jaar. Jij bent jeugdtrainer bij VVV. Je hebt een docentenachtergrond, want je bent een gymleraar. Ja. Nou goed, alle ingrediënten zijn aanwezig om door te groeien. Je hebt nu UEFA B, begrijp ik? Ja. Wanneer ga je UEFA halen? Ja, dat is een goede vraag. In principe zou dat... het staat een beetje op de planning om dat misschien volgend jaar te gaan doen. Vanuit VVV is er misschien ook wel oren naar. Maar ja, dan moet je even kijken hoe dat allemaal gaat lopen. Ik ben ook docent, hè. Ja. Je bent gymleraar op een middelbare school? Nee, ik werk in het mbo, op het SIOS werk ik. Oké. Dus ja, daar is het ook even allemaal kijken hoe en wat. En dat is toch... Dan krijg je die papieren toch zo, want daar wordt het toch uitgedeeld? Ja, was het nou waar? Ja. UEFA niet. Nee, dat klopt. Alleen 2 en 3. B en C is dat. Ja, B en C kun je eventueel via het SIOS volgen. Maar ja, goed, wanneer UEFA is, dat moet de toekomst blijken. Ik bedoel, het is pas het eerste jaar ook dat ik senior trainer ben. En vanuit de jeugd zou ik dat wel heel graag willen hoor, om UEFA te gaan halen. Mm-hmm. Dus in de toekomst zie ik dat wel gebeuren, maar ik hang daar niet een jaartal aan vast. Jij traint nu de C1 van VVV, ja? Ja, Hoe moet ik dat zeggen, de onder 15? Ja, de onder 15. Onder 15. Ja. Dat doe je samen met iemand, dat doe je alleen. Tegenwoordig ben je, want jij bent assistent eerst geweest en vervolgens doorgegroeid in de rol van hoofdtrainer. Nee, ik ben, ik ben eigenlijk 11 jaar terug begonnen als hoofdtrainer van de onder 12. Toen al? Ja, en daarna ben ik 4 jaar terug, dus mijn 4e seizoen bij de onder 15, ben ik hoofdtrainer geworden van de onder 15. We doen het wel samen, we hebben nog een medetrainer erbij. Uiteraard nog wat assistenttrainers hier en daar. Maar in principe ben ik daar al 11 jaar zelfstandig hoofdtrainer. Hoe ziet jouw week eruit dan? Ben je wel eens thuis? Want je hebt nog 2 kinderen en een vrouw geloof ik, hè? Ik heb een vrouw en 2 kinderen, zeker. Ja. In Panningen nog altijd? Woonachtig in Panningen, ja. Ja. En de jongste, of de oudste, die voetbalt nu zelf ook. Dus daar probeer ik hier en daar bij Panningen ook nog wat een steentje aan bij te dragen. Ja goed, hoe ziet mijn week eruit? Ik ben veel van huis, maar op goede momenten ook wel weer thuis. Oké, dat houdt het ook goed hè, de relatie. Ja, je moet ook niet altijd thuis zijn. Hè? Nee. Ja, zondag ben je dus niet thuis. Thuis, nee. Thuis in Blerik. Thuis tegen MBC dus. Kleine voorspelling? Daar ben jij niet zo van hè? Van de voorspellingen. Nee, liever niet. Maar uiteraard gaan we voor de winst. Ze staan een puntje onder ons, dus het is wel, wordt wel een belangrijk potje. Dus we gaan er in ieder geval alles aan doen om te winnen. Is iedereen fit? Ja, was dat nou waar? Die zijn er niet bij. Nee, ja goed, Robert Willems is sowieso einde seizoen, hè. Die is een kruisband gescheurd. Ja. Jeffrey Beumers is geblesseerd, die heeft ook knieklachten al 2 weken, dus die is er ook niet bij. Youssef Bahari is geschorst, nog van voor de winter, die heeft 4 gele kaarten opgelopen. Dus die mis ik ook. Of missen, ja goed, wat er niet is er niet, hè. We doen het altijd met spelers die er wel zijn. Er is nu een jongen van de A mee aan het trainen, die maakt een prima indruk, dus die hebben we achter de hand om erbij te hebben. Ja, en er zijn nog wel wat jongens die wel fit, niet fit. Ja goed, die gaan we fit krijgen voor zondag. Nou, dan wens ik je veel succes daar. Dankjewel. Hier achter op dat veld. Ja. Ligt het er goed bij? Geen idee. Nou goed. Ik hoop het. Ja, dat hoop ik ook voor Meestal is het in deze periode hier niet zo best, heb ik wel eens gehoord. Ja, daar weet ik alles van. Ik heb er in de jeugd gespeeld, dus... we zullen zien. Ja, we zullen het inderdaad zien. We willen graag voetballen. Zo is dat. We zijn weer terug in Music Café Motown, want dat heb ik al 2 weken niet meer gezegd. Hè. Ik moet er wel even bij zeggen, dat we daar terug in zijn.
Tom, we hadden het net even over. Jij zegt ook van ja, en dat speelt ook een belangrijke rol. Die trainerscursus, de WVA, dat kost nogal wat, hè? Ja, en die kunnen we vanuit deze kant natuurlijk in Duitsland of in Nederland doen. Ja. In Nederland kost UEFA 8800 euro, Ja. exclusief de tijd die je investeert. Dus, en je moet sowieso In Nederland. in Nederland. Ja, en in Duitsland? Daar ga jij hem doen. Ja, ik ga hem doen waar ik toegelaten word. Dus Ja. het heeft met ervaring te maken. Dus in Nederland kom je sowieso nu nog niet aan de bak voor WVA. Ik kom niet in aanmerking. Maar Sorry, een aanmerking, ik zeg het verkeerd. ik kom niet, ja, nee, ik heb geen kans omdat ik geen kenniservaring heb. Waar ik volgend jaar dus wel mee ga beginnen. Oké. Ja, goed. Een leuk avontuur, denk ik, bij SVEB. Daardoor zullen we waarschijnlijk niemand verder zelf al zien. Als trainer, zoeken jullie geen trainer? Als trainer misschien, ja. Want er is al veel gestemd op het Venlo's elftal. Fantastisch. We zouden wel graag wat ook de andere mensen of de andere clubs daar de leden van zien stemmen. Want ja, heel veel mensen van Venlo's Boys die wat hartstikke leuk is, ontzettend enthousiast zijn, stemmen. Maar we hopen eigenlijk dat iedereen gaat stemmen. Van As tot Belveld. Mag ik het zo zeggen? Ja. Ja, iedereen moet meedoen. Ja. Iedereen moet meedoen. Die link die staat, dan moet ik eventjes kijken met de regie, onder het filmpje staat de link naar het Venlo's elftal toe. Net als trouwens eventjes contact gehad met Sportclub Irene, daar gaan we dinsdag naartoe. Dan gaan we dinsdag gaan we filmen, dus dan kunnen we weer gaan hoog houden. Beetje warm lopen. Ja. Weet je, ja. Ja, want... Nee, ja, die ballen, jongen. Ik begin altijd door. Net was het de schoenen, nu Nee, maar ballen. die ballen is gewoon echt het verhaal. Neem je eigen bal mee, Joep. Ja, die moet je nog hebben eigenlijk. Die heb ik eigenlijk niet meer. Maar Maar, die maar ballen achter die kofferbak bij iemand. ja, die Henkie Lamme van de VV03, zijn vader, was daar de man van de materialen. En als je Henkie Lamme zijn achterbak van de auto open deed, dan lagen er altijd 3, 4 derbystaartjes in. En die waren gewoon met liefde opgepopt. Oh, wat die zegt, met liefde op. Ja, maar Hoe vaak ook? Ja, je houdt een record van mij, maar dat zal niemand geloven. Dus 25, tenminste niet naar de beelden van afgelopen donderdag. 2500 keer heb ik die bal gehouden. En toen de lucht in. In Groningen, want mijn zusje woonde toen in Groningen achter daar. En Maar weet je wat het is? ja, dat heeft niks te maken met. Dat heeft niks te kan maken. ook, ja. Gewoon lekker met ballen. Gezien op het filmpje. Alleen niet die schoenen, met die schoenen aan. Zie je? Met Timberland, dat is eigenlijk net zelf met Timberland, dat is ook moeilijk hoog houden. Nee, dat is goed. Maar vooral bal. Het valt me gewoon erg op. Als ik wel eens langs het veld sta, ook vorige week dan nog eens bij Boys Veritas, op het kunstgras, ballen veel te hard. Maar waar jij nu hoog Tom zit, was zegt geen net kunstgras. hè? terecht. Maar Tom zegt net terecht, er zou een bal moeten komen voor het kunstgras. Dus je hebt gewoon eigenlijk maar 1 bal voor op het gras en voor op het Ik kunstgras. zou zeggen, vraag het de patentnaam. Want Nou ja, misschien moeten we ons Moet je daar zo'n kandidaat Ja, ik die denk als 8800 iedereen- euro voor betalen. ja, als daar iedereen kijkt, dan denkt dat we te laat zijn. Ja. Dan denkt dat wel iemand denkt van, hé, moet een halve kunstgras dat zal komen. dat. Ja, goed, wat ga je doen vandaag? Oh ja, je hebt 2 sollicitatiegesprekken. Ik heb 2 sollicitatiegesprekken met trainers voor trainen bij ons. Ook relatief jonge trainers. En morgen 2 belangrijke wedstrijden. Waar we 6 punten moeten pakken. Joep? Ik heb daar nog even het werkzaamheden van Ja. een minuutje. En morgen heb ik wat op. Ik heb morgen naar mijn dochter die gaat Hockey. moet zelf hockey. Ja. Leuk. Even kijken. Tom, jij gaat voetballen? Ik heb daar zelf wedstrijd. Stralen tegen? Teutonia St. Tunis. Ergens Oké. in de buurt van Kreeveld. En morgen? Morgen ga ik naar SVEB tegen Bieslo. Leuk. Ja, eventjes. Ja. Eventjes. Ja. Een sfeerproef. Nieuwe club. Ja. We hebben nog een filmpje. Willen we dat nog zien? You'll Never Walk Alone. Ja, zeker eventjes. Dat moet Afgelopen dinsdag ben ik bij Chelsea geweest. Als fan van Chelsea. En Een beetje slag En, van worden. heel verdedigend, ja. Ja. Ik heb ook gefilmd, maar jullie zullen ook meteen zien dat dat niet mijn specialiteit is. Come on, boys! Hey, there's my friends. They're really tough.
Ja, zijn er, was dat Ian Rush was het? Ik dacht eerst dat John Aldrich was, maar het was Ian Rush in dat filmpje. Die grijze. Ja, hij is hè. Iedereen wil gelijk zien. Sorry. Ja, Spits. ja, inderdaad. Ian Rush. Ian Rush was een goede Die spits. spits, Ja. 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 Echt. En daar zat nog Gary McAllister. Ja, goed, dat zijn allemaal. Ja, je komt daar natuurlijk mensen tegen. Die... Nee, maar ja. Die zien niet de fan op. Nee, maar goed. Hey, maar kost hem mensen een strafschop? Ja. Ja, David Luiz maakte 1-0. Ja. En ik moest stil blijven. En toen maakte, ja, toen scoorde Wijnaldum, die maakte 1-1. Ja, toen ben ik maar gewoon even opgestaan, net als op de... Moet dat er aan? Nee toch? Ah goed, voor de wedstrijd stond ik even beneden en toen zei ik tegen de assistent-trainer van Chelsea, Steve Holland, ik vroeg of Conte niet naar buiten, ik ken die man helemaal niet, maar ik vroeg of Conte ook nog even naar buiten kwam. Zei hij nee, ik zei, maar ik hoop dat je wint. Maar toen hoorden ze dat en toen zei ik van, als je juicht, dan kun je eruit. Ja, ben ik er helemaal gedaan. Ik zeg, ja, ik zeg, we worden kampioen, ik zeg, ik zeg, ik zeg, maar nee, het was hartstikke leuk. Ja, ik vind het een prachtig stadion. Wat een sfeer, niet normaal. Gewoon leuk. Maar goed. Kan dat nog mee in het stadion? Wat niet? Kunnen ze daar financieel nog in mee? Volgens mij wel. Capaciteit van 35.000? 55. Dat is uitgebreid, hè? Oké. Dus ja. Maar je beschreef dat, is dat zo'n ander verhaal als je in het buitenstadion rondloopt? Ja, kijk, dat is armoedtroef. Dus ja, dat staat toch. Ja, midden in de woonwijk natuurlijk. maar goed, dan ben ik waarschijnlijk, zal ik in een gedeelte omdat het heel arm is, maar het is ook, staat ook bekend als een arbeidersstad die ontzettend... Dan moet je wel een seizoenskaart kopen in Liverpool. Dat weet ik niet. Volgens mij begint dat bij €1000 Ja, of zo. dat zijn mensen. In Engeland zijn de kaarten sterk duur. Ja. Dat Dus is dan heb je gewoon een loontje. Ja, ik sprak die gaan je op vakantie, die gaan naar Liverpool. een dag na de wedstrijd, toen naar huis sprak ik een fan van Chelsea die ook in Liverpool was. Die zei, wij hebben ook kaarten voor uitwedstrijden alleen maar, seizoenkaarten. Daar betaal je £700 voor. En dan de thuiswedstrijd is ook zoiets, je zit al £1300-1400 van seizoenkaarten. Als je gewoon- Dan de Europese wedstrijden, bekerwedstrijden die je daar 3 hebt, volgens mij 3 bekers. Als je daar je zoontje mee wilt nemen, hè, jaartje. Europese wedstrijd speelt Feyenoord niet meer, hè? Ja, zeker wel. Komt de Champions League. Wordt de Champions League. Maar we gaan naar Toto en dat gaat Feyenoord nu ook bij. Sportclub Irene. Ik heb van Marco, heb ik nog niet de Ja, zeker. 1. Marco heeft een 1 bij Sportclub Irene MVC. Tom ook. Ik laat ze gelijk spelen en Joep laat Irene ook winnen. Bij Blerik MVC laat Marco ook Blerik winnen. Tom zegt een overwinning voor MVC. Joep en ik laten Blerik winnen. Dan Rood-Wit Vennersche Boys. Wat heeft Marco een 2. Tom een gelijk spel. Ik laat Vennersche Boys winnen. Daar zijn ze niet blij mee bij Vennersche Boys. Want als ik wat voorspel, dan heb ik altijd fout. En Joep die laat Rood-Wit winnen. Ja, ik ben bang dat de boys
nou die vrije val krijgt. Oké. Normaal gesproken na de We gaan val, even, maar nou wel we gaan even voor. verder. Want Ja. Dan mag je dadelijk Ja. eventjes toelichten. Ja, de vrije val, dat is duidelijk. Twente Feyenoord laat Marco bedoel Feyenoord winnen. Sorry. Feyenoord, ik laat Twente winnen. Joep laat Twente winnen en Tom zijn gelijk spel. Marco laat Roda Ajax gelijk spelen. Roda en Ajax tegen elkaar gelijk spelen en de rest laat Ajax winnen. Ajax, de kampioen van 2017. Is dat zo? Ja, dat is zo. Nee, 100% zeker niet. Feyenoord geeft het nooit voor het leven weg. Vrije val van de boys. Ja, ik ben er bang voor. Oh, je bent er bang voor? Ja. Ja, ik kan natuurlijk niks met zekerheid zeggen. Ja, ik denk dat Maar ze zullen in ieder geval, Slecht man. ja, de rug moet terecht weer. En ik denk dat ze toch wel een knaks hebben gekregen afgelopen zondag. Knaks. Daar sluit het mee af. Knaks. Ja, knaks was. Mooi woord. Heren, goed dat jullie er waren. Volgende week zal Hayans waarschijnlijk er zitten. Die zit nu aan de knaks waarschijnlijk. Dat is hem gekomen. En een hele fijne zaterdag allemaal. Tot volgende week. He loves you, but does he mean it? Does he know what love is? Has he ever seen it? One more time is all we needed. His love is precious, but his love is